welkom bij deze creatieve nieuwe video. Vandaag gaan we dit boekje even bekijken en beschilderen. En ik zal zeggen, laten we maar beginnen. Vond je deze video super leuk? Doe dan zeker een duimpje omhoog, abonneer op mijn kanaal, laat een leuke reactie achter, delen met je vrienden en dan zie ik jullie heel graag morgen weer bij de volgende video. Doei doei!